Wat betekent geluk voor jou? Hallo en hartelijk welkom bij onze podcast, beste luisteraars. Voordat we beginnen, vertellen we kort waarom we deze podcast maken. We willen Nederlands oefenen, verhalen delen en samen makkelijke woorden gebruiken. Precies, jullie kunnen luisteren, leren en hopelijk ook een beetje plezier hebben. Ons thema vandaag is geluk. Een groot woord, toch? Zeker weten. We kozen voor geluk omdat iedereen erover nadenkt. Sommigen zoeken het, sommigen vinden het, anderen vragen zich af wat het is. Ik praat vaak met mijn cursisten over geluk. Ze zeggen, geluk is wanneer ze een nieuwe Nederlandse zin begrijpen. Dat vind ik mooi. Maar wat betekent geluk eigenlijk voor jou persoonlijk, Lotte? Voor mij voelt geluk warm, zoals zon op de huid. Het is rustig, maar sterk. Mooie beschrijving. Ik voel vaak geluk als ik door het bos fiets. De lucht ruikt fris, de vogels zingen en ik lach gewoon. Interessant. Geluk heeft dus veel vormen. Ja, en juist daarom is het moeilijk te definiëren. Misschien is geluk een mix van gevoel, moment en houding. Goed punt. Vandaag kijken we naar verschillende gebieden die met geluk te maken hebben. Vriendschap, gezondheid, liefde, familie, vrijheid en zelfs dieren. Dat klinkt als een lange reis. Precies. We gaan stap voor stap. Ik ben benieuwd of we aan het einde een antwoord vinden. Misschien is er niet één antwoord, maar veel kleine antwoorden. Klopt. En elke persoon heeft zijn eigen definitie. Onze luisteraars kunnen later nadenken wat geluk voor hen betekent. Schrijf ons jullie gedachten, we zijn benieuwd. Voor we dieper gaan, nog een kleine vraag aan jou. Waarom denk je dat geluk zo belangrijk is in de wereld van vandaag? Omdat het leven snel is, vol nieuws, werk en stress. Geluk geeft kracht en rust. Dat zie ik ook zo. Als we begrijpen wat ons gelukkig maakt, kunnen we beter leven. En misschien kunnen we anderen helpen hun eigen geluk te vinden. Dat is een mooi doel voor onze aflevering van vandaag. Laten we dan beginnen en over vriendschap praten. Voordat we wisselen, vertel nog een klein moment dat jou laatst geluk bracht. Graag, dat was gisteren in de les. Een student kon ineens een lang Nederlands woord goed uitspreken. Zijn gezicht straalde en de hele klas klapte. Op dat moment voelde ik echte trots en vreugde. Dat klinkt geweldig. Mijn laatste geluksmoment was een kop warme chocolademelk na een koude hardlooprondje. Ik zat op het balkon, hoorde regen en alles voelde vredig. Je ziet, geluk kan klein of groot zijn. Precies. Belangrijk voor onze luisteraars. Geluk hoeft niet duur of ver weg te zijn. Klopt, het kan in het dagelijkse leven verstopt zitten. Misschien ontdek je het als je bewust ademhaalt of naar iemand glimlacht. Of als je een nieuw woord leert en je zeker voelt. We willen dus laten zien hoe veelzijdig geluk is. En we doen dat stap voor stap heel ontspannen. Voordat we echt beginnen, herinneren we jullie aan ons taalniveau. We spreken langzaam en gebruiken eenvoudige woorden. Als iets te snel gaat, luister dat stukje gerust nog eens. Nu genoeg uitleg. Marcus, ben je klaar voor het eerste grote thema, vriendschap? Absoluut, ik heb er zin in. Maar eerst halen we 1 keer diep adem, zodat iedereen loskomt. Goed idee, haal eens diep adem, lieve luisteraars. Oké, dan starten we meteen met vriendschap en geluk. Daar gaan we, blijf benieuwd. Vriendschap en geluk. Zo, we stappen nu in ons eerste onderwerp, vriendschap. Ik hou van dit onderwerp, ook al ben ik verlegen. Verlegen of niet, echte vrienden maken het leven lichter. Zeker, als een vriendin belt, glimlach ik meteen. Wat geeft jou het grootste geluksgevoel in vriendschap? Het is het gevoel begrepen te worden zonder veel woorden. Oh ja, dat stille begrijpen is goud waard. Bijvoorbeeld,
Mijn beste vriendin weet wanneer ik rust nodig heb. Ze brengt dan gewoon thee langs en zegt niets groots. Dat klinkt geweldig. Ik heb een vriend, Thijs. We kennen elkaar sinds de middelbare school. Als we elkaar zien, lachen we als vroeger, hard en vrij. Lachen is een belangrijk deel van vriendschap. Zeker. Het neemt stress meteen weg. Soms denk ik dat echte vriendschap de sterkste vorm van geluk is. Ik ben het deels eens, maar omstandigheden spelen ook mee. Wat bedoel je daarmee? Wat bedoel je daarmee? Stel je voor, je hebt goede vrienden, maar geen baan en grote zorgen. Dan kan vreugde moeilijker groeien. Goed punt. Maar vrienden kunnen dan helpen, toch? Ja, ze kunnen luisteren, tips geven of gewoon er zijn. Ik herinner me een moeilijke periode tijdens mijn studie. Ik voelde me overweldigd, wist niet verder. Mijn studiegenoot Lisa ging naast me zitten in de bibliotheek. Ze zei, we redden dit samen. We maakten samen een studieplan. Uiteindelijk slaagden we allebei. Dat is een mooi voorbeeld van steun. Ik denk dat zulke momenten diep vertrouwen opbouwen. Ja, en vertrouwen werkt lang door. Heb je ook ervaringen waarin vriendschap getest werd? Helaas wel. Ik verhuisde 3 jaar geleden naar een nieuwe stad. Een oude vriendin beloofde me vaak te bezoeken, maar ze kwam nooit. Dat klinkt teleurstellend. Het deed pijn, maar ik begreep dat afstand dingen verandert. Nu schrijven we zelden, maar zonder wrok. Soms moet je loslaten om rust te vinden. Klopt. En het maakt ruimte voor nieuwe vrienden. Mag ik een prikkelende vraag stellen? Graag. Kun je gelukkig zijn als je geen hechte vrienden hebt? Moeilijke vraag. Ik denk, kortdurend misschien, op lange termijn wordt het eenzaam. Ik zie het vergelijkbaar, maar met nuances. Sommige mensen vinden diepe vreugde in hobby's of natuur. Maar ook zij hebben uiteindelijk menselijke nabijheid nodig. Een kort gesprek met de buur kan al helpen. Ja, we zijn sociale wezens. Ik vraag me soms af hoe digitaal contact meetelt. Goede vraag. Videobellen met vrienden in het buitenland geeft me kracht. Het is niet hetzelfde als knuffelen, maar het helpt. Voor taalleerders kan online vriendschap ook motivatie zijn. Klopt. Ze wisselen woorden, lachen om fouten, groeien samen. Ik zie dagelijks hoe tandempartners snel hechte banden vormen. Misschien ligt het geheim in gedeelde doelen. Gedeelde doelen verbinden meteen. Een voetbalteam, een studiegroep, een band. Of gewoon 2 mensen die graag koffie drinken. Ik heb daar een klein ritueel. Elke vrijdag ontmoet ik 2 collega's in dezelfde bakkerij. We praten over de week, lachen om kleine missers. Daarna voel ik me licht. Rituelen geven veiligheid en vreugde. Beste luisteraars, hebben jullie ook zulke vriendschapsrituelen? Schrijf ons erover, dat zou ik leuk vinden. Laten we kort op een probleem ingaan. Veel mensen voelen zich vandaag ondanks sociale media eenzaam. Ja, een groot thema. Ze zien veel foto's, maar hebben weinig echte gesprekken. Wat kan helpen? Misschien kleine stappen. Bijvoorbeeld 1 keer per week iemand actief luisteren? Of een oud contact bellen en vragen hoe het gaat? Dat kost moed, maar het loont. Ik deed dat vorige week. Ik belde een studievriend die ik 10 jaar niet sprak. Hij was verrast, maar ook blij. We hebben nu weer contact. Mooi om te horen. Soms is er maar 1 eerste stap nodig. Denk je dat vriendschap altijd hetzelfde blijft? Nee, ze verandert, net zoals wij veranderen. En dat is oké. Zolang respect en eerlijkheid aanwezig zijn. Ik denk dat we een goed overzicht hebben gegeven. Ja, we bespraken lachen, steun en vertrouwen. En ook moeilijkheden. Maar uiteindelijk blijft. Vriendschap maakt het leven kleurrijker. Ik zou zeggen, dat is een mooie gezamenlijke conclusie. Vind ik ook. Gezondheid als basis.
We gaan door met ons volgende belangrijke onderwerp: gezondheid. Ja, gezondheid is voor velen de basis van geluk. Zonder een fit lichaam en een heldere geest is veel lastig. Ik herinner me een griep van 2 jaar geleden. Ik lag in bed, had koorts en kon niet werken. Toen kijksmaats merkte ik hoe waardevol simpele gezondheid is. Oh ja, ziekte maakt het dagelijks leven ineens enorm zwaar. Tegelijk leren we dankbaar te zijn als we weer kunnen lopen. Bij mij was het knieprobleem 3 maanden geleden. Ik viel, het been zwol op en elke trap werd een berg. Oh nee, dat klinkt pijnlijk. Ja, maar de fysio hielp en nu ren ik weer korte stukken. Heeft deze ervaring jouw kijk op geluk veranderd? Helemaal. Ik begreep dat ik mijn lichaam moet verzorgen, niet alleen gebruiken. Dus meer slaap, minder suiker en regelmatige pauzes. Klinkt verstandig. Hoe zit het bij jou met mentale gezondheid? Een groot thema op school. Veel cursisten voelen druk om perfect Nederlands te spreken. Ik probeer te tonen dat fouten normaal zijn. Dat verlaagt stress en brengt zelfs plezier. Heb je zelf stressstrategieën? Ja, ik mediteer elke ochtend 5 minuten. Slechts 5 minuten, maar het helpt enorm. Ik adem diep, bekijk mijn gedachten, laat ze wegdrijven. Heel interessant, ik heb het nooit geprobeerd. Wil je een snelle oefening doen? Graag, maar misschien later. Anders vallen onze luisteraars in slaap. Klopt, we willen ze wakker houden. Laten we dan over voeding praten. Goed onderwerp, eten beïnvloedt de stemming sterk. Als ik veel groente eet, voel ik me licht en helder. Bij mij geeft een warm ontbijt energie voor de dag. Wat is jouw lievelingsontbijt? Havermout met banaan, noten en kaneel. Lekker en gezond. Maar ik gun me ook chocola, geluk mag smaken. Precies. Balans is alles. Hoe kijk je naar sport als geluksbron? Sport is mijn beste stemmingsbooster. Na 20 minuten joggen voel ik endorfines door mijn lijf. Ik ben meer fan van yoga. Langzame bewegingen helpen mij mijn geest te ordenen. Dus lichaam en geest werken samen. Precies. Holistisch is het sleutelwoord. Ik vraag me af, kun je ondanks ziekte gelukkig zijn? Ja, ik denk dat het kan, maar anders. Wil je dat uitleggen? Als het lichaam lijdt, kun je focussen op kleine vreugden. Een goed boek, bezoek, muziek. Dus ligt geluk dan in bewuste dankbaarheid? Precies, en in acceptatie. Acceptatie, een groot woord, maar nuttig. Mijn oma was lang ziek, toch lachte ze dagelijks om kleine grappen. Dat toont, geluk kan ook met pijn leven. Indrukwekkend, ze zei altijd, elke adem is een geschenk. Mooie woorden die blijven. Beste luisteraars, misschien denken jullie nu aan jullie eigen gezondheid. Wat doet jullie goed? Wat hebben jullie meer nodig? Schrijf ons jullie tips, we leren graag bij. Ik denk dat we de basis goed hebben behandeld. Ja, gezondheid als fundament is nu helder. Zal ik ons gesprek kort samenvatten? Heel graag, dat helpt bij het begrijpen. Liefde en partnerschap. Goed, na gezondheid komt een heel emotioneel thema. Liefde. Mijn hart klopt al sneller. Liefde is groot, mooi en ook ingewikkeld. Klopt. Een partner kan veel geluk brengen, maar ook nieuwe zorgen. Ik was ooit erg verliefd. Alles voelde licht. Wil je meer vertellen? Graag. We leerden elkaar kennen in het park. Hij voerde eenden. We praten over muziek, lachten veel. Na 3 weken waren we een stel. Dat klinkt romantisch. Dat was het ook, maar na een jaar gingen we uit elkaar. Verschillende doelen. Dat doet pijn, maar overkomt velen. Ja, en ik leerde, geluk komt ook van binnen. Dat vind ik belangrijk. Liefde moet aanvullen, niet redden. Precies. Wat betekent liefde voor jou? Voor mij is liefde vertrouwen, het dagelijks leven delen en toch vrij blijven. Interessante mix.
Heb je een voorbeeld? Mijn partner en ik reizen graag, maar ook apart. Zij bezoekt vriendinnen, ik maak fietstochten. Daarna vertellen we alles. Zo blijft spanning. Mooi model. Dank je. We hebben ook regels. Eerlijk praten, geen geheimen. Open communicatie voorkomt misverstanden. Precies. En kleine gebaren tellen. Een briefje op de koelkast kan wonderen doen. Oh ja, ik schrijf graag kleine briefjes met een smiley. Liefde kan ook angst geven. Je wordt kwetsbaar. Dat klopt. Je toont je echte ik. Had jij ooit angst voor nabijheid? Ja, na de breuk had ik tijd nodig. Ik liet niemand dichtbij. Hoe heb je dat overwonnen? Ik sprak met vriendinnen, deed therapie, schreef dagboek. Langzaam opende ik me weer. Moedig. Veel mensen drukken gevoelens weg. Wegdrukken helpt niet. Gevoelens willen gezien worden. Denk je dat echt geluk een partner nodig heeft? Nee, liefde heeft vele vormen, ook eigen liefde. Ik ben het eens. Een vervuld leven kan ook alleen. Maar een relatie kan geluk verdiepen. Ja, gedeelde taart smaakt beter. Mooi gezegd. Hoe is het in je klas? Vragen cursisten vaak naar liefdeswoorden? Oh ja, ze willen zinnen als ik hou van je meteen leren. Natuurlijk, de taal van liefde is universeel. We oefenen ook complimenten. Bijvoorbeeld je glimlach is mooi. Dat tilt de sfeer. Een student zei laatst tegen mij: Nederlands is mijn nieuwe liefde. Wat een compliment voor de taal. Absoluut. Liefde kan dus ook een hobby zijn. Of een huisdier. Maar daar komen we later op. Juist. Blijven we nog even bij partnerschap. Graag. Wat denk je van online daten? Het opent deuren, maar kan oppervlakkig zijn. Ik ken stellen die online ontmoeten en nu getrouwd zijn. Dus kans en risico tegelijk. Precies. Eerlijkheid in het profiel is belangrijk. En echte ontmoetingen niet te lang uitstellen. Anders bouw je valse beelden op. Juist. Ken je romantische gebaren die weinig kosten? Zeker. Een wandeling in de regen, hand in hand. Of samen koken en kaarsen aansteken? Een brief op papier, geen chat, werkt ook sterk. Ik hou van handgeschreven brieven. Zeldzaam, maar bijzonder. Hoe zit het met conflicten? Horen die bij liefde? Ja, ze tonen verschillen. Belangrijk is fair blijven. Wij hebben een regel. Geen ruzie laat in de nacht. Goede regel. Moeheid maakt alles erger. En na elke ruzie zeggen we iets positiefs. Zo eindigt de dag niet bitter. Beste luisteraars, hebben jullie eigen liefdesrituelen? Deel ze gerust met ons. We verzamelen ideeën. Ik zie, we naderen een gemeenschappelijke kern. Liefde geeft geborgenheid, maar geluk start in je eigen hart. Mooi slotwoord voor dit hoofdstuk, vind je? Ja, dat past perfect. Familie, wortels en thuis. We komen nu bij een heel persoonlijk onderwerp. Familie. Ja, familie kan veel warmte geven, maar ook stress. Laten we met de mooie kanten beginnen. Wat maakt jou in je familie gelukkig? Het zondagse ontbijt bij mijn ouders. We zitten lang, praten en lachen. Klinkt gezellig. Is er een lievelingsgerecht? Pannenkoeken van mijn moeder. Ze bakt ze al 20 jaar hetzelfde. Traditie geeft geborgenheid. Bij mij is het pakjesavond met Sinterklaas. Vertel! We zingen oude liedjes. Mijn vader speelt gitaar, ik speel mondharmonicirca. Mooi. Muziek verbindt generaties. Zeker. Die momenten voelen tijdloos. Ik denk, familie geeft wortels. Je weet waar je vandaan komt. Precies. Maar sommige mensen hebben lastige families. Klopt. Dan kan familie ook zwaar zijn. Heb je een voorbeeld? Mijn nicht voelt druk omdat haar ouders artsen zijn. Zij wil kunst studeren. Dat geeft conflicten. Ja, maar langzaam zien de ouders dat geluk belangrijker is.
Dat toont: communicatie is centraal. Soms helpt ook afstand. Dat herken ik. Na mijn studie verhuisde ik 500 kilometer weg. Ik had ruimte nodig om mezelf te ontdekken. Was dat moeilijk? Erg. Mijn moeder huilde op het station. Maar nu hebben we een sterke band. Afstand kan later nabijheid verdiepen. Ja. We bellen elke zondagavond. Een vast ritueel. Rituelen geven veiligheid, net als bij vriendschap. Wat betekenen grootouders voor jou? Grootouders zijn levende geschiedenis. Mijn opa vertelt oorlogsverhalen en moppen. Ik hou van zulke verhalen. Ze geven perspectief. Ze laten zien hoe goed we het vaak hebben. Inderdaad. Dankbaarheid groeit. Laten we over patchwork-families praten. Steeds meer mensen leven zo. Goed idee. Mijn broer is gescheiden en heeft 2 stiefkinderen erbij. Hoe gaat dat? Verbazingwekkend goed. Ze hebben duidelijke regels, respect, tijd voor alle kinderen, gezamenlijke uitjes. Dat klinkt harmonieus. Ja, het vraagt geduld, maar kan veel verrijken. Familie hoeft dus niet alleen bloed te zijn. Precies. Familie zijn mensen die voor elkaar zorgen. Ik heb een vriendengroep die ik ook familie noem. Dat ken ik. Kiesfamilie kan sterk zijn. Hoe zie jij de balans tussen onafhankelijkheid en familie? Balans. Ik heb beide nodig. Nabijheid en ruimte. Ik ook. Te veel bemoeienis maakt me onrustig. Open gesprekken over grenzen helpen. Wat is je favoriete jeugdherinnering? Vakantie aan het meer met mijn ouders. We zochten schelpen en barbecueerden. Bij mij was het boomhut spelen in de tuin. Urenlang was ik piraat. Die beelden blijven voor altijd. Beste luisteraars, denken jullie nu aan je kindertijd? Welke herinneringen maken je warm van binnen? Schrijf ons als je wilt. Laten we ook lastige thema's noemen, bijvoorbeeld verlies. Ja, verlies hoort helaas erbij. Mijn opa stierf vorig jaar. Ik was verdrietig, maar ook dankbaar voor de tijd met hem. Rouw toont dat er liefde was. Mooi gezegd. Familie vormt ons zelfs na afscheid. Je draagt waarde verder, bijvoorbeeld beleefdheid of humor. Welke waarde heb jij van je familie gekregen? Stiptheid en luisteren. Bij mij is het optimisme, duidelijk van mijn vader. Dat merk je? Dank je. Soms zijn waarden ook zwaar, zoals hoge prestatiedruk. Dan moet je nieuwe wegen vinden. Ja, eigen tradities maken. Hoe kan dat eruit zien? Bijvoorbeeld in plaats van verplichte paasvisite, samen een stadsloop lopen. Klinkt modern. Of samen koken via video als je ver weg woont. Techniek kan nabijheid brengen. Beste luisteraars, wonen jullie ver van huis? Hoe houden jullie contact? Deel tips, we zijn benieuwd. Ik denk dat we veel kanten hebben geraakt. Ja, familie kan wortels, bescherming en soms uitdagingen betekenen. Maar ondanks alles is ze vaak een grote geluksanker. Mooi woord, geluksanker. Vind je dat we hier kunnen afronden? Ja, dit voelt compleet. Vrijheid en avontuur. Nu komen we bij een onderwerp dat mijn hart sneller laat kloppen. Vrijheid. Vrijheid klinkt als zon, wind en open paden. Precies. Ik denk aan reizen, nieuwe steden, vreemde talen. Ik denk eerder aan keuzemogelijkheden, zelf bepalen waar en hoe ik leef. Ik vind dat beide samen horen. Vrijheid is innerlijk en uiterlijk. Klopt. Wanneer voelde jij je voor het laatst echt vrij? 2 maanden geleden, op een solo-fietstocht langs de Waddenkust. Vertel meer, alsjeblieft. Ik vertrok vroeg. Mist lag nog op het water. Geen plan. Alleen richting Noord. Ik stopte wanneer ik wilde. Dronk koffie in kleine havens. Praatte met vissers. 'S avonds zette ik mijn tent op het strand. De golven wiegden me in slaap. Klinkt prachtig.
Voelde je je alleen? Nee, ik voelde me juist verbonden met alles. De wijde lucht was genoeg gezelschap. Ik bewonder je moed. Ik reis graag, maar meestal met vrienden. Samen reizen kan ook vrijheid geven. Alleen anders. Mijn mooiste reis was naar Portugal met 2 collega's. We huurden een kleine auto en reden langs de kust. Elke dag bracht nieuwe stranden, nieuwe gerechten, nieuwe liedjes op de radio. Hadden jullie vaste plannen? Alleen 1 globaal doel: eindpunt Lissabon. Alles ertussen was open. Dat is precies vrijheid. Ruimte voor spontaniteit. Maar te veel openheid kan stressen. Soms heb ik structuur nodig. Dat begrijp ik. Vrijheid zonder basis kan onzeker maken. Zonder vaste baan wordt reizen snel zorgelijk. Klopt. Een zeker inkomen geeft basisvrijheid. Dus balans, een anker en een lange lijn tegelijk. Mooi beeld. Hoe ervaar jij vrijheid thuis, zonder reizen? Door kleine keuzes, vandaag thee of koffie, fiets of bus, dat maakt me levend. Ik wissel graag mijn hardlooproute. Nieuwe wegen brengen frisse gedachten. Ook mijn werk kan vrijheid geven. Ik maak mijn lessen creatief. Ik mag deels thuiswerken. Dat scheelt reistijd en geeft lucht. Sommigen dromen van een digitaal nomadenleven. Is dat iets voor jou? Voor een tijd wel, maar ik heb ook wortels nodig. Ik ook. Een vaste plek om terug te keren is belangrijk. De vraag is, maakt constante vrijheid echt gelukkig? Misschien niet. Zonder grenzen raak je jezelf kwijt. Ik ken reizigers die na jaren onderweg moe werden. Ze zochten toen weer routine en gemeenschap. Vrijheid is dus geen permanente staat, maar een ritme. Ja, fases van ruimte en fases van rust. Voor taalleerders kan vrijheid betekenen fouten maken zonder angst. Heel waar. Wie vrij praat, leert sneller. Hoe stimuleer jij die vrijheid in de les? Ik laat rollenspellen zonder strikte regels. Cursisten bedenken dialogen zelf. Klinkt spannend? Fouten worden dan deel van het spel, niet van schaamte. Precies. Dat maakt tong en hoofd los. Ik vraag me af of vrijheid altijd actief moet zijn. Interessant. Hoe bedoel je? Soms is vrijheid niets hoeven, op de bank liggen zonder afspraak. Oh ja, dat is zoete vrijheid. Laten we de rol van de maatschappij bekijken. Beperken regels onze vrijheid te veel? Regels beschermen ook. Zonder verkeersregels zou reizen gevaarlijk zijn. Klopt. Vrijheid stopt waar ze anderen schaadt. Dus verantwoordelijke vrijheid. Mooi concept. Beste luisteraars, waar voelen jullie echte vrijheid? Bij klimmen, schilderen, dansen. Schrijf ons, we verzamelen graag inspiratie. Ik merk dat we één gedachte delen. Vrijheid vraagt bewustzijn. Ja, en dankbaarheid. Anders wordt ze gewoon en verliest glans. Misschien is dat een goed slot. Vrijheid als cadeau en opdracht. Klinkt rond. Ik voel me nu heel licht. Ik ook. Dan sluiten we dit hoofdstuk hier. Dierlijke vreugde. Komen we bij een hartverwarmend onderwerp. Dieren en geluk. Daar verheug ik me op, want dieren geven me meteen een glimlach. Heb je een huisdier? Ja, ik heb een kat. Ze heet Luna. Mooie naam. Wat doet Luna voor jouw geluk? Als ik thuis kom, wacht ze bij de deur en spint. Dat klinkt als een kleine knuffel. Precies. Haar zachte vacht kalmeert mij na een lange dag. Ik heb geen hond of kat, maar ik hou van vogels. Je bekijkt ze in het park, toch? Ja, ik zit op een bankje, hoor hun gechilp en voel me licht. Natuurgeluiden zijn puur medicijn. Veel studies tonen dat dieren stress verlagen. Dat voel ik meteen wanneer Luna op mijn schoot slaapt.
Er zijn ook therapiehonden voor ziekenhuizen. Ik las daarover. Patiënten lachen meer als een hond langskomt. Een vriend van mij werkt in een verzorgingshuis met zo'n hond. De bewoners wachten elke week alleen op dat bezoek. Dit laat zien hoe sterk de band mens-dier is. Maar dieren betekenen ook verantwoordelijkheid. Ja, voer, dierenarts, tijd om te spelen. Dat mag je niet onderschatten. Veel mensen adopteren spontaan en merken later dat het werk is. Dan komen sommige dieren in het asiel. Dat maakt me verdrietig. Mij ook. Je moet eerst goed nadenken. Heb je Luna uit een asiel gehaald? Ja? Ze zat daar 6 maanden. Nu is ze weer levendig. Mooi, je gaf haar een nieuw thuis. Ze geeft het terug met elke spin. Ik had als kind een cavia, hij heette Turbo. Snelle naam. Turbo rende altijd in rondjes, dat was grappig. Heb je hem vaak geaaid? Ja, en hij piepte van plezier. Die herinnering maakt me nog warm. Jeugd en dieren blijven in het hart. Sommige mensen zijn bang voor dieren. Hoe kun je helpen? Langzaam benaderen. Eerst kijken, dan voorzichtig de hand tonen. Geduld is belangrijk voor mens en dier. In de les praat ik vaak over huisdieren. De cursisten openen zich snel. Klopt, velen tonen foto's van hun honden of papegaaien. Dat breekt meteen het ijs. Ik vraag dan graag: wat zegt jouw dier over jouw land? Bijvoorbeeld rendieren in Noorwegen of olifanten in Thailand. Dieren verbinden tegelijk cultuur en gevoel. Precies. En ze leren empathie. Hoe bedoel je dat? Je leert de behoeften van een ander wezen te zien en te respecteren. Belangrijke les ook voor het leven met mensen. Ja, Luna herinnert me aan pauzes als ze zich uitrekt. Ze is jouw kleine coach. Absoluut. Heb je plannen voor meer huisdieren? Misschien een tweede dier, maar pas als er genoeg ruimte is. Goede keuze. Ruimte is belangrijk. En jij? Kun je je een huisdier voorstellen? Misschien een kleine hond die met me jocht. Dat past bij je actieve leven. Ik droom van een border collie. Die honden houden van bewegen. Dan moet je wel veel tijd investeren. Ja, daar denk ik nog over. Beste luisteraars, hebben jullie dieren? Hoe maken ze jullie gelukkig? Deel jullie verhalen, we horen ze graag. Ook een beeld in je hoofd kan genoeg zijn. Bezit is niet nodig. Bijvoorbeeld een bezoek aan de dierentuin of een vogel op het raam. Of een paard in de wei bekijken. Dat geeft al een glimlach. Ik denk dat we lieten zien. Dieren zijn sterke geluksbronnen. Ja, zolang je de verantwoordelijkheid serieus neemt. Wil je nog een slotwoord zeggen? Graag. Dieren herinneren ons aan eenvoud, nabijheid en respect voor het leven. Een heel mooi besluit. Daarmee sluiten we dit dierlijke hoofdstuk. Gezamenlijke terugblik. Wauw, Lotte, we hebben vandaag veel paden naar geluk verkend. Ja, ik voel me voldaan en ook een beetje nadenkend. Bij mij is het net zo. Vriendschap, gezondheid, liefde, familie, vrijheid en dieren kwamen allemaal langs. Ondanks alle verschillen zagen we één patroon. Dankbaarheid. Precies. Wie dankbaar is, ziet geluk zelfs in kleine momenten. En iedereen kan eigen stappen kiezen. Dat geeft hoop. Absoluut. Dat lijkt mij een mooi punt om langzaam af te ronden. Mee eens, wil je kort samenvatten wat we besproken hebben? Met plezier. Beste luisteraars, hier een korte terugblik. We begonnen met vriendschap. Echte vrienden geven lachen, hulp en vertrouwen. Daarna kwam gezondheid als basis. Zonder een fit lichaam en rustige geest is geluk lastig. Vervolgens spraken we over liefde. Partnerschap kan het hart openen, maar moet vrij blijven van afhankelijkheid. Bij familie zagen we wortels en bescherming en ook de noodzaak van grenzen. Vrijheid bracht avontuur en zelfkeuze, maar alleen veilig met wat stabiliteit. Tot slot brachten dieren warmte,
verantwoordelijkheid en kinderlijke vreugde in ons leven. Al met al zagen we: geluk is kleurrijk, beweeglijk en vaak dichterbij dan je denkt. Dank je wel, Marcus, dat was duidelijk en begrijpelijk. Graag gedaan. Ik hoop dat onze samenvatting helpt bij het nadenken en bij het Nederlands leren. Zeker. Misschien nemen onze luisteraars nu een korte pauze en vragen: welk gebied geeft mij nu het meeste geluk? Geweldig idee. Een minuut stille reflectie kan wonderen doen. Ik vind dit een mooi laatste woord voor ons inhoudelijke deel. Dan laten we het zo en gaan we over naar het afscheid. Afscheid en dank. Daarmee zijn we aan het einde van deze aflevering gekomen. Ja, het voelt rond en warm. Ik vond de reis langs al deze gelukspaden erg inspirerend. Ik ook. Vooral de vele persoonlijke verhalen hebben me geraakt. Dank je dat je zo open deelde. Dank je wel, Marcus. Jouw optimisme werkt altijd aanstekelijk. Dat doet me goed. Ik denk dat onze luisteraars veel konden meenemen. En hopelijk ook veel nieuw Nederlands oefenen. Precies. Luister de aflevering misschien nog eens en let op nieuwe woorden. Of schrijf ons welke gedachten jullie het mooist vonden. We lezen elk bericht graag en antwoorden zo snel we kunnen. Jullie feedback helpt ons de podcast beter te maken. Ik wil jullie hartelijk bedanken dat jullie tot hier hebben geluisterd. Jullie hebben tijd gegeven, dat is waardevol. Ik voel me vereerd deel van jullie leerweg te zijn. Ik ook. Samen leren is veel leuker. Voor we dag zeggen, een tip. Zoek vandaag bewust een klein geluksmoment. Misschien een diepe adem, een lied of een korte blik naar de lucht. Leg dat moment vast, bijvoorbeeld in een dagboek. Zo groeit geluk langzaam, stap voor stap. Lotte, het was weer een plezier om met je te praten. Dat gevoel is helemaal wederzijds, Marcus. Dan zeggen we nu tot horens en wensen iedereen een prachtige dag. Zorg goed voor jezelf en blijf nieuwsgierig. Tot de volgende aflevering. Het gaat jullie goed. Doei en bedankt voor het luisteren. Na praten en kleine oefening. Voordat we echt de microfoons uitzetten, hebben we nog een kleine opdracht voor jullie. Precies. We noemen het de geluksnotitie. Pak vandaag een vel papier of je telefoon. Schrijf 3 dingen op die jou blij maakten. Dat kunnen piepkleine momenten zijn. Een vriendelijk hallo, een warme thee, een lied. Vertaal de 3 zinnen dan in het Nederlands, zo goed je kunt. Heb je een woordenboek nodig? Gebruik het. Maar probeer eerst zelf. Lees de zinnen hardop. Voel het geluk nog eens terwijl je ze zegt. Misschien plak je de notitie op je spiegel. Zo zie je hem elke ochtend en start je positief. Heb je zin? Stuur ons je 3 zinnen. We worden er blij van. En geen zorgen, fouten zijn welkom. Ze laten zien dat je leert. Dat was dus onze laatste kleine verrassing voor vandaag. Ik vind dat het de aflevering mooi afrondt. Dan rest alleen een zacht tot ziens en veel plezier met schrijven. Doei, tot snel.